De award, de Geniet van het Leven award is voor dich alweer. Alweer? Ja, wordt het al een beetje gênant? Of, nee, ik vind het trouwens gar niet gênant. Ik vind het super leuk dat je allemaal gestumpt hebt natuurlijk. Ja, het is een mooie eer. Ik kan niet ontkennen voor het laatste liedje. Nou het laatste liedje klinkt en iedereen nog één keer zingt. Heb je er nog plaats voor op de schouw? Nou, we zien ons huis in Amsterdam aan het verbouwen. Dus ze zitten allemaal in een doos en in een opslag. Dus ik zal ze niet 1, 2, 3 naar boven kunnen toveren. Maar hij past nog net. Hij past nog net. Er kan er nog één langs. Je bent op een gegeven moment de Lex Uiting award als het zo doorgaat. Nee, die eer is voor meneer Diederen. Kosten we maar blijven, straks weer het duister voor de kant. Chantal vond het superleuk. Die had ook een klein postje gedaan op zijn Instagram kanaal. En als het goed is, luurt het nog van zich huren middels een filmpje. Het is wel lunchtijd, dat zul je maar kennen. Chantal Jans is niet beschikbaar voor video. Ik zal er gewoon een kleiner aan hebben. Wie heeft hem vorig jaar gekregen, Chantal of de? Nee, Chantal zei vorig jaar, hij is voor dich, de moet je hem hebben. Dus deze moet denk ik naar Amsterdam-Zuid. Dus dan moet ik er naar Postzegel op de Oftigmos naartoe willen rijden nou. Dan is het nog net voor middel. Vandaag niet meer lukken, maar dit gaat er ook voor zorgen dat er bij Chantal Jans op de schouw komt. Ik ga een naam geven, ja, zeker, zeker.